hebben in Benidorm dus een lokaal barkje. Daar hebben we een supportersclub van gemaakt van Antwerp. Er is enorm veel Antwerpen aan gepensioneerde mensen. Mensen die op deurtocht zijn, die dat ook bij ons stoppen. We hebben een bus samengesteld van allemaal echt Antwerpen. Die had hier ook vast wonen. En dat is voor ons ook de kans om ons geleefde club bezig te zien. En vroeger ging ik altijd de verplaatsingen, kijk ik mij en alles. Want ik ben na 4 jaar hier in Benidorm. Dat is een grote ploeg. En bij mij was het jaren geleden dat ik nog eens voor de mannen kon supporteren. En dat doen we wel eens goed. De wedstrijd, ja, luister, het is een Newcastle. Ik dacht dat ze een beetje boven ons, het niveau toch een beetje boven ons nog stond. Maar nu met gelijkspel, als ze nu bezig zijn, is het goed. Ik denk dat we wel ons blok wel goed hebben stand gehouden. Maar dat we wel al voetballend er iets te weinig uitkwamen. Ce n'est pas une équipe qu'on a l'habitude de jouer tout le temps. Mais pour nous, pour la confiance, ça peut jouer aussi. C'est une équipe prestigieuse. Et le fait de faire un match nul et être à égalité justement au final, ben, c'est bien pour nous. Ja, ja, dat is leuk. Maar die boykens voelen er wel natuurlijk. Zoals stoer doen en zo. Daarmee dat we op het einde ook wel wat getoond hebben dat we niet als nieuw voor ons kunnen lopen. Ik heb 2 kansen. Misschien gaan we op de goede kant en ik pakken of is binnen. En vandaag ik heb gepakt die bal. Ja, ik ben blij. Is dit een soort opwarming voor dat als we binnen 2 Europees spelen? Laat dan zuipen, hè? Laat dan zuipen. En dat er heeft gewoond kan. Waarom niet? Ik denk dat het de beste sporter van het land. En sowieso kom kijken in oefenen met trein in hoeveel 2000 kilometer van Antwerpen. Dus, is mooi.